We zijn net even door Heerenveen gelopen. Ja, dan loop je daar en je ziet niemand meer. En hier is toch een beetje een centraal punt, denk ik, waar dan toch iedereen naartoe gaat. En dat is wel gezellig. In het centrum van het Heerenveen is een tintendelzet dat festiviteiten binnen die te krijgen hebben met de WK Alstom in Tialf. Er binnen muziekoptredens. En peteren met mensen uit de retreatvraat. De organisatie is in handen van de gemeente en de ondernemers. Zij willen de retreatfans uit Tialf naar het centrum loeken. De kroegen hebben altijd op een steun om de barretocht. En wat we juist willen is meer publiek wat oors net naar het centrum komt, om dat naar het centrum te trekken. Dus je moet aanvullend wijzen op het publiek wat sowieso al naar het centrum komt. De tinte is nog net grootvol en de reacties binnen wisselend. Dat gepraat, dus op zich wel aardig natuurlijk, maar je komt hier natuurlijk voor een dansje. Hapje, drankje, dansje. Dus het valt een beetje tegen. Nou, nee, we zijn er net, hè. Dat willen we niet zeggen. We hebben een fantastische dag gehad. Ik heb net op Facebook gezet. 2 keer goud, 2 keer zilver, 1 keer brons. Maar platinum voor een fantastische dag vandaag. Platina. Ja. Hoe is het gesprek aan tafel? Geanimeerd. Maar ik denk, nee, ik weet het niet. Ik heb het niet echt gevolgd, eerlijk gezegd. Ja, het is wel leuk. Oh, jij vindt het wel leuk? Ja. En wat vind je dan leuk aan dat gesprek? Ja, wat zal men zeggen zo. Dus bijvoorbeeld die Ingrid Paul over Sharon Davis. Dat is wel ook wel een beetje leerzaam. Het was vandaag ook helemaal vol in Tialf. En ik denk ook dat als ze dit soort dingen erbij gaan doen, misschien zelfs naast Tialf, dat het wel mensen trekt en ook blijft houden na afloop. De organisatie wil dat het de tijd krijgt om een begrip te worden. En de eerste keer is voor iedereen al even wennen. Support weet er net helemaal in Tialf net dat er in Heerenveen nog wat te beleven is. Zie je 15 jaar lang weer helemaal niks te beleven. Dus de meesten moeten ook wennen dat ze vanuit Tialf naar het centrum kunnen komen. En wij er rekening houden dat het 2 draaien hier met het del zetten. En dan kan je pas inderdaad een goede conclusie trekken van ja, het inderdaad kon ons verslagen of net. Het is de bedoeling dat het Heerenveen Holland House volgend jaar weer delzet wordt bij een internationaal toernooi.